Het is weer december en dus witte sportleer van we genoeg. Het is tijd voor het wereldkampioenschap darten. Het is een bijzondere editie, want voor het eerst door de 12 Friesen mei on dat WK. De meest verneemde is vanzelfs Danny Noppert. De jouster die jet bij de outsiders voor de winst, maar dan moet er wel aanrekken je met een WK-trauma. Want hij helle nog nooit de vierde ronde. WK is nog net echt mijn ding geweest, maar hopelijk mijn niveau is nou goed. En dat ik die lijn terugtrekken kan. En dan zit er een volle betere resultaat in dan een tweede ronde. Die orenfries is Jurjen van der Velde. En hoe is het mogelijk? De dogge 128 darters mei, maar beide Friesen moeten in de eerste ronde Channelcore. Tiesje treffen ze elkaar in Alexandra Palace in Londen. En als het om Jurjen van der Velde leidt, hier dat ik wel eens kennen. Ik dacht, ja, dat ik ook gewoon ergens in de kroeg in jouw kinderen zaten. Hoeven net naar de orenkant verder te gaan. Dan naar de wedstrijd tussen Bayer Leverkusen en Newcastle United in de Champions League. Die was je een bijzonder Fries tintje. Het was de laatste keer dat Erwin Zijnstra als assistent-skierzuchter onder de zijkant stier bij een internationale wedstrijd. Hij gaat in de Eredivisie wel terug, maar Zijnstra gaat de landsgrenzen net meer roer. Ik wil mijn eigen afskiet altijd bepalen. Ik kan nou actief afskiet nemen. Ik heb dat die op Champions League niveau. Het niveau waarvan ik denk dat dat nog steeds bij me past. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Ons via deze omroep Friesland Sportflits. De Sportcast is de manje ik weer vanzelfs, maar Cambuur-directeur Ad de Graaf als gast. Graag, om de volgende flits.